avond van de show? Nou, ik denk dat het een hele toffe avond wordt. Openingsavond Fashion Week is natuurlijk altijd de eer om te mogen zijn. Dus ik denk veel spektakel. Ik denk ook heel veel nieuw talent. Misschien wel gemengd met talenten die we al wat langer kennen. Voor wie kom je vanavond? Ja, ik kom voor de opening vanavond. Ik ben heel benieuwd. Ik vind het wel leuk dat ze inderdaad een beetje samen hebben gedaan. Dat vind ik leuk. Dus meerdere ontwerpen. Dus ik ben echt heel benieuwd. Vind je er tot nu toe van? Net binnen. Regenachtig. Maar ja, weet je, volgens mij gaat er wel iets heel moois gebeuren. Ik kom vanavond voor de opening. En dat is een hele mix, heb ik begrepen. Ik verwacht heel veel verschillende dingen. Van hele mooie, excentrieke jurken. Tot een hele mooie zwarte collectie, denk ik, van Army of Me. Ik heb vanavond 5 paar schoenen bij de show van Fong Leng. Modellen, showtime. Ja, natuurlijk allemaal mooie herinneringen aan vroeger. Dus straks worden een aantal dingen van ons geshowt. En ja, het is toch wel een beetje emotioneel misschien. Het is ontzettend leuk om weer een keer terug te zijn in Amsterdam op de Fashion Week. Want ik ben een tijdje niet geweest. Wat vind je van de sfeer tot nu toe, de openingsavond? Ja, heel gezellig. Ik zeg allemaal oude bekenden. Het is gewoon een klein feestje. Dior sneakers, Diesel, hele oude jeans al. En het telemeet overhemd wat ik nog ergens in nachtblauw in de hoek van de kast vond. En dat is hem ongeveer. En is deze outfit in 5 minuten bij elkaar geroust of hebben we er toch 5 uur over gedaan? 3 minuten. Ik kwam om 6:02 thuis en om 6:05 zat ik achter in de auto. Ik kies eigenlijk altijd wel mijn eigen kleding uit, zolang als ik zing. Ik draag Dare Design van Odier Pereira. En dit is van zijn nieuwste collectie, een jas. Gebaseerd op dat je met je dromen, als je een droom hebt, dat je daarin alles kunt bereiken. En hij heeft daarmee bedoeld ook dat je leven als het ware van links naar rechts kan gaan. En in die lijn heeft hij willen laten zien in deze jas.